Tijd van je leven, dan word je iets groter, zo groot ongeveer. En dat is de tijd dat meisjes gaan ontdekken dat jongens eng zijn. Meisjes hebben het allemaal veel gauwer door, hè. Jongens hebben lang zo gauw niet door dat meisjes niet eng zijn. Als wij nog zo'n beetje met elkaar op straat lopen te slenteren, die jongens onder elkaar zo afgeloosd, dan komt er al een meisje voorbij dat zo raar doet met haar kop. Daar begrijp je dan niks van, hè. Ik ken trouwens jongens van 50 en 60 die nog niet snappen, hoor. Ah, oh, bij mij in de klas zat een beeldje. Een beeld van een meisje. Pijpenkrulletjes, mooie oogjes, mooi neusje. Een beeldje. En daar vlak naast een heel lelijk eentje. Piek haar en draait uit je bij die kaar. Had de juffrouw in één bank gezet. Sadiste. Op een goede dag hoorde ik dat hele mooie meisje tegen dat hele lelijke meisje zeggen. Ik begreep toen helemaal nog niet wat dat kon betekenen, hè. Of ze dan ook al uitgekookt zijn onder elkaar aan. Heerlijk, zo groot. Hele lelijke meisje. Hele mooie meisje. Dat mooie meisje tegen het lelijke meisje. Weet je wat er met jou gebeurt, letter? Nou? Niet. Ik was in mijn tijd verliefd op juf. Op juffrouw Van Dam. Oh, ik zat er in de klas urenlang aan te staren. In de hoop dat niemand iets zou merken van mijn affecties. Op een goede dag zat het me zo hoog, ik denk, nog ga ik het er zeggen waar iedereen bij is. Ik steek mijn vinger op, ik vraag het te spreken. Ik zat uren te dralen, ik dorst niet, eindelijk vond ik de moed. Ik stak mijn vinger op, ze zag het niet, ze zag het. Ze zegt, en Wim, is het dringend? Ik zeg, jij vrouw? Ik zeg, ze nog, ga dan maar even. En dan zat ik weer helemaal alleen met mijn grote liefde. Smiddags na vieren, als alle jongens en meisjes weg waren, zat ik op een bank naast de schooldeur om te wachten of ze voorbij. Als ze dan voorbij ging, ging ik een eindje terug en dan dacht ik, oh, daar gaat ze. Op een avond na vier is er iets gebeurd, waardoor ook aan deze grote liefde een einde is gekomen. Ik ben verliefd op juffrouw Van Dam. Ik weet niet wat er met me is. Ik voel het hier, er is iets mis. Het doet pijn en toch ook niet. De school is uit en ik zit hier, het is al lang al over vier, als niemand me maar ziet. Als de jongens van school me hier zagen, op de stoep op zo'n vreemde tijd, dan zouden ze zeggen, kijk Wim, wie is, die loopt in het geheim met de meid. Maar waarom zit ik hier nog zo laat? Ik wacht tot die deur open gaat. Ik ben verliefd op juffrouw Van Dam.